أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ta'awuz en Surah Al-Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. De verslagen in het leven van Hazrat Usman werden vermeld. Er is een overlevering over de status van Hazrat Usman en hoe de metgezellen hem beschouwden, zowel tijdens het leven van de heilige profeet, vrede zij met hem, als na hem. Nafi verhaalt van Hazrat ibn Umar, die zei: tijdens het leven van de heilige profeet, vrede zij met hem, verklaarden we bepaalde mensen superieur aan anderen onder de mensen. Wij beschouwden Hazrat Abu Bakr als de beste, dan Hazrat Umar bin Khattab en dan Hazrat Usman bin Affan, radiyallahu ta'ala anhum. Dit is een overlevering van Bukhari. Een andere overlevering in Bukhari is als volgt opgetekend. Nafi verhaalt van Hazrat ibn Umar, radiyallahu ta'ala anhuma, die zei: we waren aanwezig in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Wij beschouwden niemand gelijkwaardig aan Hazrat Abu Bakr, na hem Hazrat Umar en na hem Hazrat Usman. Wij onthielden ons dan van de metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem, en beschouwden niemand als superieur aan iemand anders. Er is een overlevering van Mohammed bin Hanfiya met betrekking tot Hazrat Usman, die gerekend wordt tot de beste mensen na de heilige profeet, vrede zij met hem. Hij verhaalt: ik vroeg aan mijn vader, Hazrat Ali, wie de beste persoon was na de heilige profeet, vrede zij met hem. Hij antwoordde dat het Hazrat Abu Bakr was. Toen vroeg ik wie er na hem kwam. Hij zei dat het Hazrat Umar was. Ik vroeg aarzelend wie er na hem kwam en hij antwoordde dat het Hazrat Usman was. Ik zei toen: o mijn vader, staat u na hem in rang? Hierop antwoordde hij: ik ben een gewone man onder de moslims. De relatie die de heilige profeet, vrede zij met hem, had met Hazrat Usman en de rang van Hazrat Usman in de ogen van de heilige profeet, vrede zij met hem, kan bepaald worden door het feit dat de heilige profeet, vrede zij met hem, het begrafenisgebed niet leidde van een individu die wrok koesterde jegens Hazrat Usman. De details van dit incident zijn op de volgende manier vastgesteld. Hazrat Jabir vertelt dat op een keer de rouwstoet van een individu voor de heilige profeet, vrede zij met hem, werd gebracht, zodat hij het begrafenisgebed zou leiden. Echter, de heilige profeet, vrede zij met hem, deed dit niet. Iemand zei toen: o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, wij hebben nog nooit gezien dat je je ervan weerhoudt om iemands begrafenisgebed te leiden. Hierop zei de heilige profeet, vrede zij met hem:
Deze persoon koesterde wrok jegens Hazrat Usman. Als zodanig koestert Allah de Verhevene ook vijandschap tegen hem. रिवायत आती है कि किस तरह उन्होंने अपने Met betrekking tot de gerechtigheid van Hazrat Usman en hoe hij zijn broer liet straffen nadat hij schuldig was bevonden, बयान किया मिसवर बिन मखरमा is er een overlevering van Ubaidullah bin Adi, waarin hij verhaalt: zowel Hazrat Miswar bin Makhrama als Abdurrahman bin Aswad bin Abde Yahuz zeiden tegen mij: क्योंकि लोगों ने उसके मुतालिक बहुत कुछ आमगोइयां की wat weerhoudt je ervan om met Hazrat Usman te spreken over zijn broer Walid, aangezien mensen veel dingen over hem hebben gezegd, gebaseerd op enkele van zijn wandaden. Dus ging ik naar Hazrat Usman en toen hij naar buiten ging voor het gebed, zei ik: ik heb een verzoek voor u en dit is iets dat gunstig voor u is. Hazrat Usman zei: o goede man, heeft Muammar dit tegen jou gezegd? Ik geloof dat hij dit tegen jou heeft gezegd. Dit wil zeggen dat hij gekomen is om hun boodschap over te brengen. Hierop zei Hazrat Usman: ik zoek toevlucht bij Allah tegen jou. Toen hij dit hoorde, ging hij weg en keerde terug naar die mensen. In de tussentijd kwam er een boodschapper van Hazrat Usman en vervolgens ging ik met hem mee om Hazrat Usman te bezoeken. Hazrat Usman vroeg: wat was het advies dat gunstig voor mij was? Ik antwoordde: Allah de Almachtige zond de heilige profeet, vrede zij met hem, met de waarheid en openbaarde het boek aan hem. Jij behoort ook tot degenen die de oproep van Allah en zijn boodschapper, vrede zij met hem, hebben aanvaard. Jullie namen deel aan 2 migraties, steunden de heilige profeet, vrede zij met hem, en waren getuigen van zijn praktijken. Hierop volgend zei ik: mensen hebben veel zorgen geuit over Walid, die Hazrat Usmans broer was. Hazrat Usman zei: was jij getuige van de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem? Ik antwoordde dat ik dat niet was, maar zijn kennis bereikte mij. Dit wil zeggen, hij maakte zijn tijd niet mee, maar zaken over de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, bereikten hem, die zelfs een ongehuwde vrouw zou bereiken, die in afzondering leeft. Hierop zei Hazrat Usman: Allah heeft de heilige profeet, vrede zij met hem, zeker met de waarheid gezonden. En ik behoor tot degenen die de uitnodiging van Allah en zijn boodschapper, vrede zij met hem, hebben aanvaard. Ik geloofde in alles waarmee de heilige profeet, vrede zij met hem, was gezonden en nam deel aan 2 migraties, zoals jij hebt gezegd. Ik genoot van het gezelschap van Allahs boodschapper, vrede zij met hem, en zwoer trouw aan hem. Bij Allah, ik ben hem nooit ongehoorzaam geweest, noch heb ik hem ooit bedrogen. Uiteindelijk heeft Allah hem doen heengaan. Na hem, naar mijn mening, moest Hazrat Abu Bakr op dezelfde manier gehoorzaamd worden en ik gehoorzaamde hem, net zoals het verplicht was om Hazrat Umar ook te gehoorzamen. Vervolgens werd ik de khalifa gemaakt. Dus bezit ik dan niet hetzelfde recht als de 2 voorgaande khulafa? Ik antwoordde: inderdaad, waarop hij antwoordde: wat zijn dan deze zaken waarover ik geïnformeerd ben? Wat betreft de zaak die je noemde betreffende Walid, bij Gods wil zullen wij hem de voorgeschreven straf overhandigen. Dit wil zeggen, hij zal worden gestraft overeenkomstig met de misdaad die hij had begaan. Hierna riep hij Hazrat Ali en beval om Walid te zwepen. Vervolgens beval Hazrat Ali om hem 80 zweepslagen te geven. In het commentaar van deze hadith uit Bukhari schrijft Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib: de beschuldiging tegen Walid bin Uqba was voor het drinken van middelen, als gevolg waarvan hij werd gestraft. Getuigen bevestigden dat het geen sap was dat was bereid uit dadels of munakke en in feite een alcoholische drank was, zoals die gedronken werden in de dagen van de Jahiliya-periode. Hazrat Usman hield geen rekening met hun nauwe band. In feite, vanwege zijn nauwe band met hem, beval hij het dubbele van de straf. In plaats van hem 40 zweepslagen te geven, kreeg hij 80 zweepslagen. En deze hoeveelheid wordt bewezen door het voorbeeld van Hazrat Umar.
In een andere overlevering verhaalt Ata bin Yazid van Hamran, de bevrijde slaaf van Hazrat Usman, die verklaarde dat Hazrat Usman bin Affan eens vroeg om een vat naar hem te brengen. Hazrat Usman plaatste toen beide handen erin en waste ze 3 keer met water. Daarna legde hij zijn rechterhand in de vat en spoelde zijn mond en reinigde zijn neus. Vervolgens waste hij zijn gezicht en zijn armen tot aan zijn ellebogen 3 maal. Daarna ging hij met zijn handen over zijn hoofd en waste vervolgens zijn voeten tot aan de enkels 3 maal. Hazrat Usman zei toen: de heilige profeet, vrede zij met hem, placht te zeggen: wie de wassing uitvoert zoals ik heb gedaan en vervolgens 2 rakats gebed verricht op een manier die vrij is van alle afleidingen, dan zouden alle zonden van die persoon worden vergeven. De aanvullende azaan die op vrijdag wordt afgeroepen, begon in de tijd van Hazrat Usman. Details hierover zijn als volgt. Zohri heeft overgeleverd van Saib bin Yazid dat in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar, de eerste azaan voor Jumma zou worden afgeroepen wanneer de imam op de minbar ging zitten. In de tijd van Hazrat Usman, toen de moslimbevolking aanzienlijk toenam, beval hij dat een 3e azaan zou worden afgeroepen vanaf Zohra. Abu Abdullah verklaart dat Zohra een plaats op de markt van Medina was. Dit incident is ook vermeld in Fiqh Ahmadiyya in verband met deze hadith, dat in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar slechts 1 azaan werd afgeroepen op vrijdag vanuit de buurt van de minbar, die altijd in de moskee was geplaatst. Later in de tijd van Hazrat Usman werd de 2e azaan ingevoerd. Die werd afgeroepen vanaf een rots genaamd Zohra, die dicht bij de deur was gesitueerd. In Ni'matul Bari, een commentaar van Sahih Bukhari, staat onder deze hadith geschreven: Ibn Shihab Zohri verhaalt van Saib dat de vermelding van de 3e azaan in dit hoofdstuk de ikamet omvat. Er waren eerder 2 azaans en er werd een 3e afgeroepen. In de overlevering die ik eerder las, werd gezegd dat vanwege de toename van de moslimbevolking een 3e azaan werd afgeroepen in Zohra. De 3e azaan was zo dat de 1e en 2e azaan werden afgeroepen. Daarna wordt er ook naar de takbir verwezen met het woord azaan. Op deze manier worden de mensen dus 3 maal tot het gebed opgeroepen. Er is ook een overlevering over het verrichten van het vrijdaggebed op dezelfde dag als Eid. Abu Ubaid, de bevrijde slaaf van Ibn Azar, vertelt dat hij eens op de dag van Eid al-Azha het Eidgebed achter Hazrat Umar verrichtte. Hazrat Umar leidde de gebeden voordat hij de preek voor de gemeente hield, waarin hij zei: O mensen, voorwaar, de heilige profeet, vrede zij met hem, verbood het vasten op beide Eiddagen. De ene Eiddag herdenkt het einde van de vastenmaand, terwijl de andere Eiddag de dag is waarop jullie het vlees van de geofferde dieren eten. Abu Ubaid verklaart dat hij ook het Eidgebed achter Hazrat Usman verrichtte, en dat viel op een vrijdag. Hazrat Usman leidde het gebed voorafgaand aan de preek. Daarna richtte hij zich tot het volk en zei: O mensen, vandaag is een dag waarop jullie gezegend zijn met 2 Eids. Zo mogen degenen die in de buitenwijken van Medina wonen en in staat zijn het vrijdaggebed af te wachten, dit doen. En wie wenst terug te keren, zij hebben mijn toestemming om te vertrekken. Er is een verklaring in Fiqh Ahmadiyya waarover ik nog geen bewijs heb gezien, om het te ondersteunen. In Fiqh Ahmadiyya staat geschreven: als Eid op een vrijdag valt,
Dan mogen na de Eidgebeden de vrijdaggebeden niet verricht worden, noch mogen de zohorgebeden verricht worden. In plaats daarvan dienen de assergebeden op assertijd te worden verricht. Er is een overlevering van Atta bin Rabah die verklaart dat bij een gelegenheid Eid op een vrijdag viel. Hazrat Abdullah bin Zubair zei: aangezien twee Eids op dezelfde dag zijn samengevoegd, zullen ze samen worden verricht. Aldus verrichtte Hazrat Abdullah bin Zubair 2 rakats voor beide gebeden voor de middag. Vervolgens werden er geen gebeden verricht tot het assergebed. Dit wil zeggen, op die dag werden alleen de assergebeden verricht. Hier moet meer onderzoek naar gedaan worden. Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah, heeft dit ook gezegd en onderzoek gedaan. Aanvankelijk dacht ik ook dat het misschien niet nodig was. Maar er is geen andere overlevering gevonden die direct de praktijk van de heilige profeet, vrede zij met hem, aangeeft, waarbij het zorgebed niet werd verricht. Er is alleen deze overlevering die vermeldt wat Hazrat Abdullah bin Zubair deed. Daarom is verder onderzoek nodig in dit opzicht. Fiqh wordt opnieuw herzien. En naar mijn mening moet deze overlevering nog eens grondig worden nagekeken. Om te zien hoe accuraat het is in die zin dat het zorggebed niet hoeft te worden verricht. Het is juist dat het vrijdagsgebed niet hoeft te worden verricht. Maar om te zeggen dat zelfs het zorggebed niet hoeft te worden verricht, afgezien van de bovengenoemde overlevering, vinden we geen enkele overlevering die rechtstreeks is geciteerd van de heilige profeet, vrede zij met hem, of van de Khulafai Rashidin, of uit het onderzoek dat ik heb laten uitvoeren, is tot nu toe geen enkele vertelling naar voren gekomen. Met betrekking tot het baden op vrijdag is er een overlevering waarin Hazrat Abu Huraira verklaart: Hazrat Umar bin Khattab hield de vrijdagpreek voor een bijeenkomst toen Hazrat Usman bin Affan binnenkwam. Verwijzend naar Hazrat Usman zei Hazrat Umar: wat is er aan de hand met de mensen, dat ze te laat komen nadat de azan is afgeroepen? Hierop verklaarde Hazrat Usman: o leider van de gelovigen, zodra ik de azan hoorde, verrichtte ik de wassing en kwam rechtstreeks hierheen. Hazrat Umar verklaarde: heb je alleen de wassing verricht? Heb je de heilige profeet, vrede zij met hem, niet horen zeggen dat iedereen die naar het vrijdaggebed gaat zich moet baden? Als er water beschikbaar is en men toegang heeft tot water, dan is het noodzakelijk om te baden. Met betrekking tot de overleveringen van ahadith in vergelijking met andere metgezellen, zijn er zeer weinig marfu hadith overgeleverd door Hazrat Usman. In totaal heeft Hazrat Usman 146 overleveringen verteld, waarvan er 3 zowel in Bukhari als in Muslim voorkomen. 8 worden alleen in Bukhari genoemd en 5 worden alleen in Muslim genoemd. In totaal zijn er 16 hadiths die door hem zijn overgeleverd, aanwezig in Sahihain. De reden waarom hij zo weinig hadiths overleverde, was dat Hazrat Usman uiterst voorzichtig was met het vertellen van overleveringen van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hij zei dat wat hem tegenhield om overleveringen van de heilige profeet, vrede zij met hem, te vertellen, was dat hij dacht dat zijn geheugen misschien zwakker was dan dat van andere metgezellen. Hij zei dat dit hem tegenhield in het geval hij een gebeurtenis vertelde en zijn herinnering niet zo duidelijk was als die van sommige andere metgezellen, in welk geval hun verklaring nauwkeuriger zou zijn. Om deze reden was hij zeer voorzichtig met het vermelden van overleveringen. Echter, Hazrat Usman zei: ik getuig dat de heilige profeet, vrede zij met hem, heeft gezegd: wie een overlevering aan mij toeschrijft die ik niet heb verklaard, zij zullen daardoor een plaats voor zichzelf bereiden in de hel. Om deze reden zou hij zeer voorzichtig zijn met het vertellen van hadith. Abdurrahman bin Hatib verhaalt: ik heb geen metgezel gezien die zichzelf duidelijker en ondubbelzinniger zou verklaren dan Hazrat Usman, maar hij zou aarzelen als het aankwam op het vertellen van hadith. Humran bin Aban verklaart: eens vroeg Hazrat Usman bin Affan om water te brengen voor de wassing. Hij spoelde zijn mond en reinigde zijn neus met het water.
Vervolgens waste hij zijn gezicht 3 maal, waste zijn armen 3 maal en wreef massa over zijn hoofd tot aan zijn schouders, waarna hij lachte. Daarna vroeg hij aan zijn metgezellen: zullen jullie niet vragen naar de reden waarom ik lachte? O leider van de gelovigen, waarom lachte u? Hazrat Usman verklaarde: ik zag de heilige profeet, vrede zij met hem, toen hij in de buurt van deze plaats was. Hij vroeg om water te brengen en verrichtte de wassing op dezelfde manier als ik zojuist deed. Hij lachte toen en vroeg toen aan zijn metgezellen: willen jullie niet vragen naar de reden waarom ik lachte? Zij zeiden: o boodschapper van Allah, vrede zij met hem, waarom lachte u? De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: wanneer een persoon om water vraagt en vervolgens zijn gezicht was, vergeeft Allah de Almachtige alle zonden die door zijn gezicht zijn begaan. Vervolgens, wanneer zij hun armen wassen, gebeurt hetzelfde. Hetzelfde is het geval wanneer zij massa verrichten over hun hoofd, en hetzelfde is het geval voor wanneer zij hun voeten wassen. Eigenlijk had deze overlevering vermeld moeten worden naast de vorige overlevering over de wassing. Niettemin is het hier verteld. Met betrekking tot de huwelijken van Hazrat Usman en zijn kinderen wordt er overgeleverd dat hij 8 keer trouwde, die allemaal plaatsvonden nadat hij islam had aanvaard. De namen van zijn vrouwen en kinderen zijn als volgt: Hazrat Ruqayya, dochter van de heilige profeet, vrede zij met hem, met wie hij Abdullah bin Usman kreeg. Na het overlijden van Hazrat Ruqayya trouwde Hazrat Usman met Hazrat Kulsum, de dochter van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hij trouwde ook met Hazrat Fakhta bint Ghazwan, de zuster van Hazrat Utba bin Ghazwan. Van haar had Hazrat Usman een zoon genaamd Abdullah, die bekend stond als Abdullah al-Asghar. Hazrat Amr bint Jundub Asdiya, met wie hij Amr, Khalid, Aban, Umar en Maryam kreeg. Met Hazrat Fatma bint Walid Makhzumia, met wie hij Walid, Said en Said kreeg. Met Hazrat Banin bint Uwaina bin Hissen Hazaria, met wie hij een zoon kreeg, Abdul Mulk. Hij trouwde met Hazrat Ramla bint Shaiba bin Rabia, met wie hij Aisha, Aban en Amr had. Hij trouwde met Hazrat Naila bint Frafisa bint Afas. Zij was voorheen een christen, maar had de islam geaccepteerd voordat zij getrouwd was, en zij bewees een trouwe moslima te zijn. Van haar had Hazrat Usman een dochter genaamd Maryam, en volgens overleveringen zouden zij ook een zoon hebben gehad genaamd Ambasa. Volgens een overlevering, toen Hazrat Usman werd gemarteld, waren de volgende 4 vrouwen bij hem: Hazrat Ramla, Hazrat Naila, Hazrat Banin en Hazrat Fakhta. Volgens een overlevering scheidde Hazrat Usman van Hazrat Banin tijdens de dagen van de belegering. Uitleggevend over de verklaring van Surat An-Nur zegt Hazrat Khalifatul Masih I, Raziyallahu ta'ala anhu: Allah de Almachtige verklaart dat 1 vorm van Noor het licht van goddelijke kennis is, waardoor men in staat is om goed van kwaad te onderscheiden. Dit spirituele licht wordt gevonden in die huizen waar Allah de Almachtige 's morgens en 's avonds wordt herdacht. Degenen die in zulke huizen wonen zijn als kooplieden, wiens huizen misschien klein zijn, maar op een dag zal Allah de Almachtige hen grotere woningen schenken. Hazrat Abu Bakr Siddiq stelde de heilige Koran samen. Na hem werd dit gedaan door Hazrat Umar. Hazrat Usman was degene die het verspreidde, en door Hazrat Ali werden de spirituele waarheden ervan aan de wereld overgebracht. Hazrat Khalifatul Masih I verklaarde dat hij verschillende waarheden van de heilige Koran rechtstreeks van Hazrat Ali leerde. Hazrat Khalifatul Masih I verklaart verder: in deze rukoes heeft Allah de Almachtige ook geopenbaard dat Khilafat nooit onder de Ansar zal zijn, maar dat het onder de Muhajirin zal blijven. Er staat ook dat zij tegengewerkt zullen worden door zowel de moslims als de ongelovigen. Dit is precies hoe de oppositie was voor Hazrat Abu Bakr. Aangezien sommige mensen geen voorstander waren van Khilafat, Allah de Almachtige heeft het voorbeeld van beide groepen als volgt gegeven: iemand die een luchtspiegeling in een woestijn als echt water beschouwt, terwijl de ander degenen zijn die zich verzetten, ondanks dat zij in de diepe zee van Shariat zijn.
Hazrat Khalifatul Masih I verklaart verder: het uiteindelijke resultaat zal zijn dat de gieren hun vlees zullen opeten. Onder de Khulafai Rashidin had Hazrat Abu Bakr met grote moeilijkheden te maken. Terwijl het leger onder het bevel van Hazrat Usama was gezonden, begon er een opstand in het Arabische land. De mensen in Mekka stonden bijna op het punt om hier deel van uit te maken, maar een wijze man kwam op tijd en herinnerde hen eraan dat zij de laatsten waren die de islam hadden aanvaard en dat zij nu de eersten zouden zijn die de islam zouden verlaten. Hierop hebben ze zich onthouden om hier deel van uit te maken. Hazrat Khalifatul Masih I verklaart verder: de groep die in de volgende woorden wordt genoemd, Iza fariqum minhum mu'ridun, was nooit succesvol. Noch ontving hij enige goddelijke steun, noch in de tijd van Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman en zelfs niet in de tijd van Hazrat Ali. Deze groep was nooit succesvol. De andere groep was degene die werd beschreven als Sami'na wa ta'na. En dit waren degenen die altijd succesvol waren. Zo staat er in de heilige Koran: Wa ulaika humul muflihun. De beloofde Messias alayhisalatu wassalam verklaart: ik weet zeker dat niemand als een ware gelovige of een moslim beschouwd kan worden, totdat ze in zichzelf de kwaliteiten van Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman en Hazrat Ali bijbrengen, radiyallahu ta'ala anhum. Hun harten waren zuiver van de liefde van deze wereld. In plaats daarvan wijden ze hun leven in de weg van God de Almachtige. De beloofde Messias alayhisalatu wassalam verklaart verder: het is van vitaal belang om te geloven dat Hazrat Siddiq Akbar, Hazrat Farouk Umar, Hazrat Zunnurain, dit wil zeggen Hazrat Usman en Hazrat Ali Murtaza, allen de hoeders van het geloof waren. Voor de islam was Hazrat Abu Bakr de tweede komst van Adam, evenzo als Hazrat Umar Farouk en Hazrat Usman geen oprechtheid toonden in het vertrouwen dat aan hen geschonken was, dan zou het voor ons onmogelijk zijn om ook maar één vers van de Koran te beschouwen als van Allah de Almachtige. De beloofde Messias alayhisalatu wassalam verklaart: bij God, Allah de Almachtige stelde de Sheikhain, dit wil zeggen Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar en Zunnurain, in staat om als de deuren naar de islam te zijn. En zij waren in de voorhoede van elk leger van de heilige profeet, vrede zij met hem, die de beste van de schepping was. Dus degene die hun verheven eer ontkent en de duidelijke en onweerlegbare argumenten ten gunste van hen in diskrediet brengt en geen respect voor hen toont, maar hen eerder onteert en belastert en kwaad over hen spreekt, dan vrees ik dat hij een vreselijk einde tegemoet gaat en volledig verstoken van geloof zal raken. En zij die hen verdriet bezorgden, hen vervloekten en beschuldigingen tegen hen uitten. Als gevolg daarvan werden hun harten verhard en ondergingen ze de toorn van de barmhartige God. Ik heb ontelbare malen opgemerkt en ook openlijk uitgedrukt dat het koesteren van boosaardigheid en vijandschap tegen deze nobele mannen een van de voornaamste factoren is, waardoor de band van de mens met God, die de schenker van zegeningen is, wordt verbroken. Wie vijandschap tegen hen koestert, wordt volledig beroofd van genade en welwillendheid, en de deuren van goddelijke kennis en wijsheid worden nooit voor hen geopend, en zij worden overgelaten om deel te nemen aan de verlangens en genoegens van de wereld, en zij worden in de afgrond van vleeselijke verlangens geworpen. En hij verwerpt hen van zijn goddelijke drempel, en zij blijven beroofd. De beloofde Messias alayhisalatu wassalam verklaart vervolgens: welke vooruitgang de islam ook boekte na de heilige profeet, vrede zij met hem, was door deze drie metgezellen, dat wil zeggen Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en Hazrat Usman. Dan, terwijl hij de Ahle Tashih vermeldt, zegt de beloofde Messias alayhisalatu wassalam: wat valt er te zeggen over jouw verbaal geweld? Want op een enkeling na scheldt je alle metgezellen uit. Bovendien vervloek je de vrouwen van de heilige profeet, vrede zij met hem, de moeder van de gelovigen. Je beweert ook dat er toevoegingen en afschaffingen in de heilige Koran zijn geweest. En je beweert dat de huidige Koran de Koran van Usman is en niet van God de Almachtige. Je beschouwt de islam als een verlaten land dat volledig droog en onvruchtbaar is,
Dit wil zeggen dat het volledig leeg is van de rechtvaardige dienaren van God. फिर फरमाया बस कौन सी इज्जत तुम्हारे हाथों से बाकी रही ए हाथ से निकलने वालों। फिर De beloofde Messias wassalam verklaart verder: welke eer bezit je nu, na alle grenzen te hebben overschreden? De beloofde Messias wassalam verklaart: गुरुए तहकीक तालीम दी गई है और मुहक्किकीन की तरह मैं इस हकीकत की तह तक पहुंच गया। ik heb een grondige kennis van mijn Heer gekregen over Gelafet. En net als iedere geleerde heb ik mij ook kunnen verdiepen in de diepte van de zaak. En mijn Heer heeft mij geopenbaard dat Siddiq, Farouk en Usman radiyallahu ta'ala anhum vrome gelovigen waren, die behoorden tot de uitverkorenen van Allah de Almachtige en begunstigd werden met de bijzondere gunsten van de barmhartige God. Bovendien hebben de vele wijzen getuigd van hun deugden. Zij verlieten hun land voor het welbehagen van de eerbare en glorieuze God. Zij gingen elke strijd aan en zij bekommerden zich niet om de verzengende middaghitte van elke zomer, noch om de koude van de nacht van elke winter. Veel eer marcheerden zij voort op de paden van hun geloof, als jeugdige jonge mannen, neigend noch naar hun volk, noch naar anderen, en zij namen van alles afscheid, alles ter wille van de Heer van alle werelden. Hun acties waren met een zoete geur doordrenkt, en hun daden met een aroma. Dit alles wijst op de tuinen van hun rang en de boomgaarden van hun goede daden. Evenzo onthult de aromatische bries van hun zefir hun complexe eigenschappen en hun licht wordt ons met al zijn glans zichtbaar. Daarom moet jij hun voortreffelijke rang aan de hand van de aroma van hun geur bepalen en geen haast tonen en hen volgen die kwaad denken. En vertrouw niet alleen op bepaalde overleveringen, want die zijn vervuld van vergif en overdrijving en zij zijn niet te vertrouwen. Veel van die overleveringen zijn als een krachtige en vernietigende wind en als de bliksem die iemand doet denken dat het gaat regenen. Vrees dus Allah en volg zulke vertellingen niet. Dit concludeert de verslagen uit het leven van Hazrat Usman en de verslagen uit het leven van Hazrat Umar zullen inshallah de volgende keer beginnen. Het Al-Islam team heeft de eerste versie voorbereid van een nieuwe zoekwebsite van de Heilige Koran, holyquran.io. Deze website kan apart van de Al-Islam website worden bezocht. Men kan elk hoofdstuk, vers, woord of onderwerp opzoeken in het Arabisch, Engels en Urdu via de nieuwste zoekmachine. De zoekresultaten kunnen bekeken worden via Ahmadi en niet-Ahmadi vertalingen. Onder elk vers kan men het commentaar, artikelen en verschillende andere versen lezen die ermee in verband staan. Er wordt nog steeds gewerkt aan de inhoud en de volgende versie zal klaar zijn tegen Jalsa Salana UK 2021 als God het wil. Behalve dit is er ook een nieuwe moderne versie van de readquran.app op de Al-Islam website voorbereid, waarmee men in de Heilige Koran kan lezen, luisteren en opzoeken. Naast het Engelse commentaar bevat het ook de Tafsir Sahih notities, letterlijke vertaling van de Heilige Koran in het Engels en een index van al zijn onderwerpen. Het heeft ook diverse andere functies opgenomen, die nuttig zouden zijn voor de dagelijkse recitatie van de Heilige Koran. Mogen Allah de Almachtige dit project in staat stellen een middel te worden om de prachtige leringen van de Heilige Koran over de hele wereld te verspreiden en mogen de leden van de Jamaat er ook ten volle van profiteren. Ik zou u ook willen vragen om te bidden voor de Ahmadis in Pakistan. Mogen Allah de Almachtige hun omstandigheden verbeteren en gemak voor hen creëren. Mogen Allah de Almachtige ook standvastigheid schenken aan de Ahmadis in Algerije en de omstandigheden verbeteren die zij momenteel moeten doorstaan. Ik zal nu de details van enkele overleden leden vermelden en ook hun begrafenisgebeden verrichten. Er zijn vele verzoeken ingediend
en het is moeilijk om hier de details van iedereen te lezen. Ik zal er echter een paar noemen, maar de rest heb ik opgenomen, zonder hun namen te noemen. Mogen Allah de Almachtige zijn vergeving en barmhartigheid aan hen allen schenken. In ieder geval, de leden die genoemd zullen worden, zal ik nu hun gegevens voorlezen. Onder hen is de gerespecteerde Mohammed Sadiq Sahib, Durga Rampuri uit Dhaka, Bangladesh. Hij overleed op 14 november 2020 op 75-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naast de verschillende andere diensten die hij verleende, was hij lange tijd de nationale secretaris Waqf-e-Nau. Hij reisde regelmatig naar ver afgelegen jamaats om lessen te organiseren met de Waqf-e-Nau en hun ouders. Tot zijn gezondheid het toeliet, ging hij regelmatig naar de moskee. Hij was een Musi en hij laat zijn vrouw, 3 zonen en een dochter achter. De volgende is Mukhtara Bibi Saiba, echtgenote van Rashid Ahmed Atwal Sahib van Darul Yaman Rabwa. Zij is de schoonmoeder van Naeem Bajwa Sahib, die momenteel de directeur is van Jame Mubashirin in Burkina Faso. Zij overleed op 16 januari. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze had de gelegenheid om in totaal 17 jaar te dienen in de Majlis-e-Amla van Lajna voor Darul Yaman Gharbi. Zij had ook de gelegenheid om financiële offers te brengen voor verschillende landen en offerde honderdduizenden roepies. Zelfs een paar uur voor haar dood, toen ze weer enigszins bij bewustzijn kwam, vroeg ze om haar armbanden en droeg toen haar zoon op om ze onmiddellijk te gaan verkopen, die ongeveer 350.000 roepies waard waren, en het geld vervolgens aan Sadr Sahib te geven, zodat hij een MTA-satellietschotel kan regelen. 2 van haar zonen kwamen in 1995 om het leven bij een auto-ongeluk in Duitsland en zij doorstond dit verlies met grote standvastigheid. Zij sprak nooit over dit voorval, noch uitte zij een woord van klacht en bleef tevreden met de wil van God en toonde geduld. Zij had een grote passie en verlangens voor tabligh en zij reisde veel om tabligh te doen in de dorpen dicht bij Rabwa. Zij had een grote passie voor de Heilige Koran en naast het regelmatig zelf reciteren van de Heilige Koran onderwees zij ook de Heilige Koran en de Yasr al-Quran aan de kinderen uit de omgeving. Ze was een Musia en laat haar echtgenoot een zoon en 4 dochters na. 3 van haar dochters wonen in Londen en de andere dochter is in Burkina Faso. De dochters die hier zijn ook in dienst van de Jamaat. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergiffenis schenken. De volgende begrafenis is die van Manzoor Ahmed Shad Sahib, die op 17 januari op 82-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmadiyyat werd in 1903 aan zijn familie geïntroduceerd door zijn vader Mia Abdul Karim Sahib, een metgezel van de beloofde Messias ﷺ, toen de beloofde Messias ﷺ naar Jehilem was gereisd voor de zaak van Karamdeen. Shad Sahib verhuisde in 1956 naar Karachi, waar hij diende als de guide van het district Karachi en uitzonderlijk werk verrichtte in het kader van Khuddam al-Ahmadiyya. Daarna diende hij als de lokale president van Drigh Road Kolonie en ook als de naib emir van Karachi. In 1984 maakte hij deel uit van de groep die Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah, in Sakhr verwelkomde en hij bleef bij hem tot zijn vertrek op de luchthaven. In 2010 verhuisde hij naar Londen. Hij was vrijwilliger in het homeopathisch ziekenhuis in Baitul Futuh. Op het moment van zijn overlijden was hij secretaris Tarbiyat en secretaris Tarbiyat voor nieuwe bekeerlingen voor de Norbury Jamaat. Hij was een Musi
3 van zijn kleinzonen zijn zendelingen en dienen hier in het Verenigd Koninkrijk. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Hamida Akhtar Sahiba, echtgenote van Abdurrahman Salim Sahib uit Amerika, die op 19 januari overleed op de leeftijd van 92 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah de Almachtige schonk de overledene de gelegenheid om gedurende ongeveer 50 jaar Lajna-e-Maila in Karachi en Rawalpindi te dienen. Onder meer als algemeen secretaris, als Sadr Lajna, als mede als Nigran Qiyadat. Zij had een diepe liefde voor Khilafat en zou ook haar kinderen adviseren om een oprechte relatie met Khilafat aan te gaan. Zij was regelmatig in het aanbieden van gebeden en tahajjud gedurende haar hele leven. Zij besteedde speciale aandacht aan het reciteren van de Koran en het onderwijzen ervan. Zij onderwees ook haar kinderen en kleinkinderen. Zij had het geluk Umrah te hebben verricht. Zij was een Musia, zij wordt overleefd door 5 zonen en 2 dochters. Velen van haar nageslacht hebben hun leven gewijd aan het geloof en dienen de gemeenschap in verschillende hoedanigheden. Dr. Abdul Salam Sahib en Dr. Khalik Malik Sahib, die grote diensten bewijzen, mogen Allah de Almachtige de overledenen zijn vergiffenis en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van gerespecteerde Nasir Peter Lutsin Sahib, een Duitse Ahmadi, die op 20 januari overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zijn dochter schrijft: op een dag in 1983 liepen mijn ouders langs de centrale markt in Hannover, toen zij een kraampje zagen dat bestond uit een enkele tafel met daarop een aantal boeken. En er stonden 2 buitenlandse jongeren achter de tafel. Zij ontmoetten hen en vernamen dat zij moslims waren, die de Ahmadiyya moslimgemeenschap vertegenwoordigden. Dus stelden zij de jongeren enkele vragen en namen ook wat literatuur mee. Na het lezen van de literatuur kwamen mijn ouders in contact met de jongeren en ontmoetten hen. De 3 Ahmadis nodigden hen uit om bij hen te komen eten. Ze schrijft verder: aangezien het de maand Ramadan was, nodigden ze hen uit voor Aftari. En dus gingen mijn ouders naar hun huis. Ze hadden het eten op de vloer gelegd, bovenop oude kranten, omdat er geen plaats was om te zitten. Daarom legden zij de kranten op het tapijt en serveerden ze het eten op deze manier. Mijn ouders vonden het eten erg lekker, maar zij waardeerden en genoten nog meer van hun eenvoud en gastvrijheid. Daarna zegt ze: na die avond zouden ze vaak bij elkaar thuis op bezoek gaan. Na een paar maanden van studie en onderzoek verrichtten mijn ouders in 1984 de beit en sloten ze zich aan bij de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Het was de gelegenheid van Eid en gerespecteerde Nasir Sahib ging naar Hamburg samen met een paar andere lokale mensen, waar hij het geluk had om trouw te zweren. Hij had ook eens de gelegenheid om een toespraak te houden op Jalsa Salana. Zij schrijft verder: mijn moeder had een bijzondere gehechtheid aan godsdienst en haar belangstelling in de zoektocht naar de ware godsdienst bracht haar tot Ahmadiyyat. Vervolgens was zij in staat om een levende relatie met de levende God op te bouwen en zag ze vele malen tekenen van de aanvaarding van gebeden en Allah de Almachtige toonde haar ook vele tekenen. Zij vervolgt: het gezichtsvermogen van mijn moeder was aan 1 oog aangetast. In 1986 woonde zij de jaarlijkse conventie in het Verenigd Koninkrijk bij, toen plotseling een deel van haar gezichtsvermogen werd hersteld. Tot op dat moment kon ze met dat oog niet zien. Ze was echter in staat om een beetje te zien met datzelfde oog. Vervolgens schrijft zij: voor iemand die haar gezichtsvermogen volledig verloren had, was dit niets minder dan een wonder. Dat kwam na 11 jaar niet te kunnen zien. Dit was uitsluitend het resultaat van gebeden en het was te danken aan het bijwonen van de conventie en het bidden dat zij deze zegen ontving. Zij zegt verder: in Londen verbleef zij in het huis van een Duitse Ahmadi, Khatija Sahiba. Op een dag verlieten mijn ouders haar huis om bezienswaardigheden te gaan bezoeken. Er gingen een heel eind weg en vergaten de weg naar huis. Naarmate het donkerder werd, maakten ze zich steeds meer zorgen. Ze stonden op een straat met druk verkeer en ze hadden geen idee waar ze waren.
toen het erg donker werd en ze de weg kwijt waren, zei mijn moeder: laten wij bidden. Ze waren net klaar met bidden toen ze zagen dat de gerespecteerde schoonzoon van Khadija Sahiba zijn auto voor hen had gestopt en hen vroeg om binnen te gaan zitten, zodat hij hen naar huis kon brengen. Dit voorval van de aanvaarding van het gebed was een middel om hun geloof te vergroten en te versterken. Laik Munir Sahib, een zendeling in Duitsland, schrijft: de hele familie van Litsen Sahib sloot zich aan bij Ahmadiyyat. In die tijd zeiden ze altijd dat dit de enige Duitse Ahmadi-familie is. Hij was zeer oprecht, hij sprak weinig en was zeer respectabel. Litsen Sahib zou ook vooraan staan bij het presenteren van financiële offers. Hij zou lezingen houden in tablighi-programma's. Telkens als hij de naam van de beloofde Messias ﷺ hoorde, bracht dat tranen in zijn ogen. Eens tijdens een tablighi-bijeenkomst legde de overledene de leer van de islam op zo'n prachtige manier uit, dat een 70-jarige Duitser naar mij toe kwam en zei dat de kennis die hij op die dag over de islam had opgedaan, hij nog nooit eerder had geleerd. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn kinderen standvastig houden op Ahmadiyyat. De volgende begrafenis is van gerespecteerde Razia Tanveer Sahiba uit Canada, die de vrouw was van Khalil Ahmed Tanveer Sahib, een missionaris en de vice-directeur van Jamia Rawah. Ze overleed in Canada op 27 januari op de leeftijd van 58 jaar. Ze leed aan kanker. Van jongs af aan was de overledene geïnteresseerd in haar geloof en deze passie bleef aanwezig tot haar dood. Ze heeft 22 jaar gediend op het kantoor van de hulporganisatie voor vrouwen in Pakistan en in verschillende functies voor het maandblad Misbah, onder meer als administratief medewerkster. Ze bleef deze functie bekleden tot aan haar overlijden. Ze had de gelegenheid om veel samen te werken met Hazrat Choti Appa en leerde veel van haar, en ze had het geluk om veel gebeden van haar te ontvangen. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Mia Manzoor Ahmed Ghalib Sahib, zoon van Mia Sher Mohammed Sahib, uit het district Sargodha. Hij overleed op 7 februari. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In 1955 aanvaarde zijn oudere broer Ahmadiyyat. Hij zou vervolgens zijn oudere broer bij diverse gelegenheden naar Rawah vergezellen. En daar aanvaarde ook hij Ahmadiyyat. Zijn zoon in België, Bashir Ahmed Sahib, zegt: hij had een diepe band van liefde voor Khilafat en zou niet in het minst afwijken als het ging om gehoorzaamheid aan Khilafat. In plaats daarvan zou hij precies uitvoeren wat werd opgedragen. Ik heb hem persoonlijk gekend en hij diende de Jamaat werkelijk met oprechtheid en loyaliteit. En hij was gehoorzaam aan Khilafat. Hij was een dienaar van het geloof die voorrang gaf aan zijn geloof boven wereldse bezigheden. Hij was gastvrij, uiterst vroom, zorgde voor de armen, was sociaal, uiterst vriendelijk en geliefd bij allen. Door de genade van Allah de Almachtige was hij in staat om te dienen in Khuddamul Ahmadiyya, Ansarullah en in de Jamaat op districtsniveau in Sargodha, als de secretaris van Financiën, secretaris voor Waqf Jadid en Tehreek Jadid. Hij voerde zijn taken op een uitstekende manier uit. Een van zijn kleinzonen is een missionaris, Safir Ahmed, die momenteel werkt in het kantoor van de privésecretaris. Moge Allah de Almachtige de overledene vergiffenis en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van gerespecteerde Bushra Hamid Anwar Adni Sahiba, echtgenote van Hamid Anwar Adn Sahib uit Jemen. Ze was de moeder van Mohammed Ahmed Anwar Sahib, een van onze vrijwilligers in MTA, en de schoonmoeder van Munir Ahmed Ode Sahib, die de programmadirecteur voor MTA is. Ze overleed op 14 februari op 69-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze was de kleindochter van Hazrat Haji Muhammadin Sahib Dialvi, een metgezel van de beloofde Messias ﷺ, en Hazrat Hussein Bibi Sahiba. De overledene had de gelegenheid om ook in MTA te werken. Ze werkte geruime tijd regelmatig aan het overbrengen van de gegevens voor het programma Liqa Ma'al Arab en was ook werkzaam in Al-Arabiya. Het deed haar veel plezier om de Jamaat te kunnen dienen in welke hoedanigheid dan ook.
Ze was zeer geduldig en dankbaar. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van de gerespecteerde Noor Sabah Zafar Sahiba, echtgenote van Mohammed Afzal Zafar Sahib, die missionaris is in Eldoret, Kenia. Ze overleed op 25 maart op 62-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze was de jongste dochter van de overleden missionaris Maulana Muhammad Said Ansari Sahib. Ze was ook de schoonzus van de overleden Nasim Bajwa Sahib uit het Verenigd Koninkrijk. Haar echtgenoot Mia Muhammad Afzal Sahib schrijft: bij de genade van Allah was ze regelmatig in het verrichten van de 5 dagelijkse gebeden. Ze verrichtte regelmatig de hajjud en reciteerde elke dag de heilige Koran. Ze had volledige overtuiging in het gebed. Ze bleef zelf altijd bezig met het gebed en zou ook haar kinderen adviseren om te bidden. Ze luisterde ook naar de preken van de khalifa van die tijd en omwille van de morele vorming van haar kinderen legde ze hen later zeer ingewikkelde punten uit. Ze vertelde hen altijd geloofsinspirerende verhalen uit hadith, geschiedenis en boeken van de Jamaat. Ze raadde hen altijd aan om het geloof te dienen en gehecht te blijven aan Khilafat. Bij de genade van Allah was zij ook een musi. Ze was zeer stipt in het geven van almoezen en ze nam deel aan elke financiële regeling. Allah de Almachtige schonk haar een zeer vriendelijk hart als het op gastvrijheid aankwam. Hij zegt vervolgens: zij en ik hadden een vriendschap van 21 jaar, gedurende welke zij mededogen en sympathie toonde. Deze vriendschap was zeer prijzenswaardig. Terwijl Zafar Sahib als zendeling in Fiji diende, overleed zijn eerste vrouw bij een ongeluk, samen met 2 kinderen. Dat zijn 3 dochters en een zoon, dus samen met 4 kinderen. Vandaar was dit Zafar Sahib's tweede huwelijk. Uit het eerste huwelijk had hij 2 dochters, maar ze hield van hen als een moeder. Waarover de dochters zelf hebben verklaard dat ze hen nooit het gevoel gaf dat ze niet hun moeder was. Ze voedde hen altijd goed op en onderwees hen goed. En deze was niet beperkt tot de kinderen, want Zafar Sahib zegt dat hij zelfs zijn eerste schoonfamilie zo goed behandelde dat ook zij in de ban waren van haar goede zeden. Haar dochter zegt: toen zij in ons leven kwam, was zij een licht, een steun en een liefhebbende moeder. Ze toonde ons zoveel liefde dat we nooit het gevoel hadden dat we de liefde van onze eigen moeder verloren. Ze had zelf een dochter, maar ze maakte nooit onderscheid tussen de 3 dochters. Ze was een onbaatzuchtige vrouw die altijd offers bracht. Ze had volledig vertrouwen in de Almachtige God en ze adviseerde altijd gehecht te blijven aan Ahmadiyyat en Khilafat. Ze zou altijd onderwijzen over het respect van familieleden en verzoening tussen hen. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Sultan Ali Rehan Sahib, vader van Mohammed Ahmed Naim Sahib, een missionaris in dienst van de Centraal Arabisch Desk, UK. Hij overleed op 26 maart op de leeftijd van 83 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mohammed Ahmed Naim Sahib schrijft: na zijn eigen onderzoek legde onze oom de eed van trouw af in 1958. Daarna predikte hij aan mijn vader en stuurde hem naar Rabwa voor de jaarlijkse conventie. Na het lezen van een paar boeken legde mijn vader bij de genade van Allah ook de eed van trouw af. Na de aanvaarding van Ahmadiyyat kregen beide broers te maken met zware vervolging en er werden aanslagen op hun leven gepleegd, maar God de Almachtige beschermde hen. De Molvis kwamen naar de dorpen en vroegen hen waarom ze niet eens 2 van hun jongeren konden doden, maar hoe dan ook, God de Almachtige bleef hen beschermen. Ondanks dit alles bleven zij tot het einde toe een relatie onderhouden met de niet-Ahmadi familieleden en de dorpelingen. Ondanks hun tegenstand bleven zij hen goed behandelen. Hij had 2 zonen en 6 dochters. Moge Allah de Almachtige hem vergeving en barmhartigheid schenken. Mohammed Ahmed Naim Sahib was ook niet in staat om de begrafenis van zijn vader bij te wonen. De volgende begrafenis is van Maulvi Ghulam Qadir Sahib.
missionaris en levenstoegewijde van Calaban in het Rajouri-district in Jammu Kashmir. Hij overleed op 26 maart op de leeftijd van 56 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmadiyyat werd geïntroduceerd in Molvi Ghulam Qadir Sahib's familie via zijn grootvader Bahadur Ali Sahib. Bij de genade van Allah dienen momenteel 13 leden van deze familie de gemeenschap. Hij had de eer om als missionaris te dienen gedurende 34 jaar en 6 maanden. Waar hij ook werd aangesteld, hij bleef zijn taken in het onderwijs en de morele opvoeding zeer opgewekt en met maximale inspanning en ijver vervullen. Hij was zeer bedreven in het prediken en stond altijd vooraan in het overbrengen van de boodschap. Hij bleef vastberaden tegenover tegenstand. Hij was een uiterst geduldige, dankbare, tevreden en moedige zendeling. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 3 zonen en 2 dochters. Een van zijn zonen, Bashiruddin Qadir, studeert in het laatste jaar van Jamia Ahmadiyya Qadian. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Mahmouda Begum Sahiba, echtgenote van Mohammed Sadiq Sahib Arif, de voormalige derweesh van Qadian. Ze overleed op 1 april op de leeftijd van 85 jaar als gevolg van hartfalen. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze was de kleindochter van Hazrat Qazi Ashraf Ali Sahib, een metgezel van de beloofde Messias ﷺ van Alipur Khera, Mainpur district. Ze was de dochter van Qazi Shaat Bakhsh Sahib. Ze was getrouwd met Mohammed Arif Sadiq Sahib Derweesh. Tijdens de periode van ontberingen bracht ze haar tijd door met het tonen van geduld en dankbaarheid. Ze toonde altijd geduld, zelfs wanneer ze honger leed, en ze uitte nooit enig teken van hun armoede in het bijzijn van wie dan ook. Ze was zeer stipt in het opzeggen van haar gebeden. Zelfs tijdens haar laatste ziekte was ze rusteloos in het opzeggen van de gebeden. Ze was zeer ijverig in het reciteren van de heilige Koran. Ze was heel regelmatig in het geven van aalmoezen. Ze had een goede band met Khilafat en zou haar kinderen altijd adviseren om hetzelfde te doen. Ze was een Musia en wordt overleefd door 3 zonen en 2 dochters. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Khalid Sadullah al-Misri Sahib uit Jordanië, die een paar dagen geleden op 60-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was de eerste Ahmadi in zijn familie. Hij was zeer oprecht, regelmatig in het verrichten van zijn gebeden en het geven van aalmoezen, en gehecht aan de gemeenschap. Hij was zeer vriendelijk, gastvrij en aardig. Hij was zeer kalm en had de gewoonte om weinig te spreken. Hij beschouwde het woord van de khalif van de tijd als beslissend. Hij keek regelmatig naar de MTA, vooral naar de vrijdagpreek. Moge Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van gerespecteerde Mohammed Munir Sahib van Darul Fazl Rabwa, die op 1 april overleed op de leeftijd van 73 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij legde de eed van trouw af in 1972 in de handen van Hazrat Khalifatul Masih III, rahimahullah. De rest van zijn familie waren geen Ahmadis, dus om die reden hebben zij hem herhaaldelijk gemarteld om hem van Ahmadiyyat af te houden. In 2003 werd hem zelfs aangeboden dat als hij Ahmadiyyat zou verlaten, hij genoeg geld zou krijgen, waardoor zelfs zijn kinderen niet zouden hoeven te werken, maar hij bleef standvastig op Ahmadiyyat. Zijn dochter Qamar Munir Sahiba is de vrouw van een levenstoegewijde die hier in Islamabad dient. Zijn vrouw, zijn zoon, Tahir Waqas, is ook een levenstoegewijde. Moge Allah de Almachtige hem vergiffenis en barmhartigheid schenken. Hij was een zeer vroom en oprecht individu. Hij had altijd een glimlach op zijn gezicht en toonde nooit de enige woede. Hij was regelmatig in het verrichten van de 5 dagelijkse gebeden en was snel in het doneren aan alle jandas. Zijn familielid Hafiz Saidur Rahman Sahib zegt: mijn vader leerde hem werken omdat zijn niet-Ahmadis familieleden hem niet goed behandelden. Dus ging hij naar zijn vader, wiens winkel dichtbij was. Hij leerde hem in zijn winkel werken en daarna begon hij bij hem thuis te verblijven. Hij zegt dat hij zeer regelmatig naar de moskee ging om zijn gebeden te verrichten, waar hij in de eerste rijen ging zitten. Hij ontwikkelde zo'n grote ijver voor het prediken,
dat zelfs zijn vrouw vaak met hem meereisde naar de naburige dorpen van Rabwa om te prediken. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van meester Nazir Ahmed Sahib van Darul Barkat, Rabwa, die op 4 april op 80-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmediyyat werd in zijn familie geïntroduceerd door vader Mia Umardin Sahib, zoon van Mia Karamdin Sahib van Data Zaidka in het district Sialkot. Hij was 15 jaar oud toen hij de weg van leiding vond en of in 1914 of 1915 woonde hij de jaarlijkse conventie bij en legde hij de eed van trouw af in de handen van Hazrat Khalifatul Masih II, Raziyallahu ta'ala anhu. Hij werd geleid door middel van een droom. Toen verhuisde meester Nazir Sahib naar 99 Noord Sargoda. Hij werd geboycott door de schoolleraren daar. Het was in deze school dat zijn 9 jaar oude zoon Nasir Ahmed gewond raakte bij een mesaanval door een andere leerling. Maar meester Nazir Sahib toonde veel geduld. Zijn zoon overleefde deze aanval, maar overleed later aan koorts. Terwijl hij het lichaam van zijn zoon in het graf liet zakken, zei meester Nazir Sahib met veel geduld en verdraagzaamheid: mijn zoon, ik ben er trots op dat je vertrekt met een teken op je lichaam, dat een teken is van de waarachtigheid van de Jamaat. Terwijl hij als leraar in dat dorp diende, was er geen behoefte aan een muallim of missionaris, want hij zou dit werk zelf op zich nemen. Daarna werd hij geplaatst in de buurt van Rabwa en vervolgens verhuisde hij daarheen, waar hij zijn diensten bleef aanbieden. Hij leerde talrijke kinderen de heilige Koran. Na zijn pensionering leerde hij de tertiel van de heilige Koran van Qari Ashik Sahib en hij begon tertielul Koran lessen te geven in zijn lokale omgeving. Hij deed zijn best om ervoor te zorgen dat elke jongen en meisje die geslaagd is voor hun toelatingsexamen in staat is om de heilige Koran te lezen. Als er zulke personen waren die dat niet konden, ging hij naar hun huis om hen de heilige Koran te leren. Hij verrichtte regelmatig zijn tahajjud gebed vanaf zeer jonge leeftijd. Toen in Rabwa de coronavirusbeperkingen werden ingesteld, waardoor niemand boven de 60 jaar naar de moskee mocht gaan, was hij heel ijverig in het verrichten van zijn gebeden en het vrijdagsgebed thuis. Door een droom van hem was hij ervan overtuigd dat hij op 80-jarige leeftijd zou overlijden en dit is uitgekomen. Hij heeft 3 zonen en misschien ook een dochter. In ieder geval hebben zijn 2 zonen eerder gezegd zijn 3 zonen hun leven toegewijd. De een is Aziz Sahib die hier in Islamabad dient, de andere is Nasim Ahmed Sahib, een missionaris in Rabwa, de derde is Said Ahmed Adil Sahib, een missionaris in Nigeria. Ook hij was niet in staat om de begrafenis bij te wonen. Mogen Allah de Almachtige de overledenen vergeving en barmhartigheid schenken en de families van al deze mensen geduld en verdraagzaamheid schenken en hen in staat stellen om hun goede daden voort te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر